Jullie zijn beide mensen geweest die passie voor sport en televisie hebben gecombineerd. Hoe is de relatie tot stand gekomen? Heel erg geïnteresseerd eigenlijk daarin. Wel. Ik ben, laat me zeggen, ik hou van sport en ik heb altijd van sport gehouden. Maar het begon in feite in hetzelfde jaar 75. Ik schreef daarvoor af en toe artikelen, sportartikelen, maar nooit echt om sportjournalist te worden. Wat er gebeurde in 75 begon de heer Kamperveen met zijn bouw van ABC Studio. En hij had een paar mensen gevraagd voor stemtesten. Ik was één van ze. Hij zei ook van, hij had al één kandidaat zeker binnen, dat was Roy Risti. Die was al binnen. En de rest zou je horen. Nou, ik vertrok richting Nikeri, want we moesten daar de Hakeringbank Nikeri opzetten. En ik moest aan het begin de filiaalhouder dus ondersteunen om de zaak daar goed op te zetten. En ik kreeg een telefoontje van hem. Van of ik graag sport zou willen doen. En de stem van mij zit goed en ik moet een beetje oefenen. Zou het gaan? Dus heb ik ja gezegd. Televisie is een andere zaak. Ik deed voor de Hakeringbank de Toto, promoten van de Toto in 1978. In 1978 kregen we voor het eerst kleurentelevisie in Suriname. Voor het eerst konden we live uitzenden. En ik begon met de Toto te promoten. Voor het eerst zou Suriname een grote Toto houden. We hebben het gedaan en ik verzorgde de promotion op televisie. Wanneer Johnny Kamperveen, die inmiddels in Suriname was teruggekeerd, naar het buitenland ging, dan verving ik hem. Maar 82, u zult wel lezen en horen wat er gebeurd is in 82, Johnny was er dus niet. En de bank vroeg mij om een programma te doen. Het woordje was destabiliseren. Ik zeg ja, als we het niet doen, ga je horen dat we destabiliserend bezig zijn. Maar we zijn politiek onafhankelijk en we willen niet meer bemoeien met de politiek. Dus doe het, al is het maar 5 minuten. En zo ben ik begonnen met Sportrevue. Het begin was niet eenvoudig, want allerlei briefjes kwamen er van, hij is dit, hij is Riffo dit, hij is dat, anyhow. Maar in het belang, die bank was voor mij belangrijk, daar had ik mijn baan. En ik had één voordeel, WK was gehouden in 82 en ik had met medewerkers van de Pengel, alle doelpunten van 82, van het WK hadden we op een band. Dus ik verscheen heel even en voor de rest liet ik de doelpunten zien. En zo begon die overschakeling dat het acceptabel werd voor de mensen, want het begin was niet makkelijk in die dagen hoor. Ja, hoe ik in het vak ben gerold, ik was beachvolleybalkampioen in, ik dacht 2009 moest dat geweest zijn. En toen ging ik voor een interview bij Sport 8, bij STVS. Leuk interview, een studio was daar, de Green Studio, en ik moest het interview staande doen. Het was dus niet achter een tafel, et cetera, et cetera. Rond diezelfde tijd zocht STVS naar presentatoren. En er was er een Nederlandse man gekomen die hun huidige presentatoren moest opleiden. En op een goed moment ziet hij het interview van mij, dus dat ik aan het afnemen was. En hij zegt aan de STVS, jullie vertellen me dat jullie mensen zoeken. Van wakker, kijk daar, deze jongen moeten jullie hebben. Dus toen heeft de heer Redmond me bij een volgend evenement, heeft hij me gezien, heeft hij me gecontact, heeft hij gezegd, die Nederlander heeft gezegd dat we jou moeten gebruiken, ben je geïnteresseerd om een screentest te doen? En ik was helemaal in. Ik was toen al heel erg involved. Ik was zelf ook sporter en ik volg het nieuws natuurlijk de hele dag. Dus toen ze me vroegen, wil je een screentest doen, zei ik ja en ik heb hem gelijk. Dat was zeker positief en 2 weken daarna mocht ik al presenteren. Maar boy, mijn eerste jaar, ik was zo slecht jongens. Ik heb laatst weer naar eentje gekeken, my god. Hij kwam a long way, maar het was wel heel erg ongemakkelijk het eerste jaar. Het was zo stijf, maar zo ben ik er dus in. Maar het publiek heeft het niet gemerkt hoor. Want, ik weet het niet hoor. Nee, ik weet het niet. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform,
To inspire,